We zorgen heel tijd meer en meer die jestkleuren komen. De bladen waaien van de BM, dus waait het regent, het is koud, steeds maar het is jest, klinkende kleren jest. En door het regn werd te sprutsen, tussen van de morgen 8 uur en takkenwieke tiege, ontemai takkenwieke tiege, kunnen wel eens 460 mm regn werd te vallen. Op plakken misschien wel meer, een wierte boel. Joen en vannacht, regn en lichte regn. En stadig regnt het stevig, vooral vannacht. Temperaturen 9 of 10 graden. De wind uit het eerste en het eerste waai in het kust- en waardgebied hut, verderop de provincie een matige wind. Morgen regn en lichte regn. En het regnt betiden stevig, vooral in het noordelijke pad van de provincie en in het waardgebied valt het meeste wetter. En de temperaturen 12 graden. De wind eerst wat eerst en die kan in het waardgebied eerst nog even vrij krachtig wezen, maar die houdt hem vlug del. In de joent ik nog even regn, daarna een paar buien. Op naar de sneeuw. Een bui of een buike, maar we kennen er wel op uit. De zinnen is er regelmatig bij. De betere dag en een temperatuur om er bij de 13 graden heen. En dan de wind, die komt snel uit zuidelijke richting mee. Zuid-zuidwest, zuid-zuidoost, zo'n speeltje is het zowat. En die is matig of vrij krachtig in het kust- en waardgebied. Dan terug naar het vooruitzicht. Manje, regn, dat begint al in de nacht van sneeuw op Manje, maar regn, flink wat regn. Manje, daar ik, kan stevig regnen, temperatuur 12 graden. Tiesje, pittige buien, misschien wel met tongen, maar ik eens even de zinnen, 12 graden. Waantje, een droege dag is het nou steeds, regelmatig zinnen en een 13 graden als temperatuur. Nou ja, en hoe het nou verder uitpakt, we moeten morgen maar weer even in het jestwaarsje.